gaat in elke club komen. Wereldwijd. Club gaat komen, man, zeg maar in het urban circuit, man. DJ Oost Coast, we got a Bones on the Beat Street exclusive. Donnie Flex, op zaterdag de verjaardag met die Snoopy de legende. Thanks Polska, oh my god, we gonna do this. Take over the streets this summer. Ja, yeah, man, we finna take over the streets. Respect to MC's. Een snitch ass nigga, geef ik never ever groeting. Een voorbeeld voor de jeugd zijn is mijn motherfucking roeping. Vang me in de disco als ik lijk op rust om drinken op mijn 18e verjaardag. Vandaag probeer ik er wel zo over na te denken van hoe groot waren die artiesten die nu dan zeg maar het leven leiden. Hoe, zeg maar als Marco Borsato, Gerard Joling, zeg maar zulke bekende mensen. Hoe groot waren hun dan vroeger, zeg maar? En wat is dan het verschil met ons nu? Zeg maar, het is een nieuwe baan op de markt, maar je weet nog niet welke promoties er bestaan, zeg maar, in die baan. Normaal weet je van oké, ja, als ik dit doe, dan word ik dat. Als ik dit doe, dan word ik dat. Maar niemand in deze generatie van muziek weet nog eigenlijk echt waar die heen gaat of zo. Dus het is gewoon van, je weet toch, je probeert gewoon zo hard mogelijk je best te doen en zoveel mogelijk werk erin te stoppen. Want het is allemaal gewoon nog ongedaan. Dus ik weet niet waar we eindigen allemaal, maar... Ja, wat ik het liefste hoop is dat ik gewoon... Dat ik gewoon tot mijn 30ste gewoon... Gewoon dit kan doen, man. Eigenlijk gewoon wat Drake in Amerika doet. Precies dat wil ik doen, man. Precies dat. Ik ben ook, net als hij, ongeveer, een beetje aangeworden van rond mijn 21ste, 20ste, zeg maar, rond die tijd dat het een beetje voor me werkt. En ik wil dit gewoon volhouden tot mijn 30ste, man. Meegroeien als persoon, op een gegeven moment naar de sportschool gaan. Opeens ben ik breed, ben ik opeens 27-jarige Ronnie van, ja, je voelt me nog steeds, man, zeg maar. Dat wil ik, man. It's like 09 in your basement and I'm in love with Nebby. And I still love her, but it fell through because I wasn't ready. And your back hurting, your neck hurting, you smoking heavy. And I sit next to you and I lecture you because those are deadly. And then you ash it and we argue about spending money on bullshit. And you tell me I'm just like my father, my one button you push it. And that's fuck you, I hate you. I move out in a heartbeat, then I leave out and you call me. And you tell me that you sorry. Street Slam is exclusive! DJ B. Iets goed beloofd, carrière in de lift, carrière in de lift. Zeg een bitch noem een stick, zeg een bitch noem een stick. Al het geld op mijn pik, al het geld en I'm in the club, yeah. Nou, hij was al het gezicht van Schollevaar in de zin van, hier had je vroeger echt allemaal bloods hangen en jongens van de straat. En hij was gewoon de guy die met de Dora-tas langsliep en werd uitgelachen en werd beschouwd en werd gezien als niemand. En nu de dag van vandaag staan we even bij de schoolverk, komen 30 man op het plein hangen. Terwijl ik denk van, jee toch, vroeger waren ze echt daar niet mee. Daar waren ze vroeger echt niet mee. Nee, dat is een feature.
Het was Rodo Beats op je slaapkamer, baby. Met, met grote crunk kleding. En daarna werd het echt tegenovergestelde. Was de guy met Ux en een Dora tas en XXS t-shirt. Het was Ronnie Moonwalker, Ronnie Skywalker. Daarna werd het Flotty Stack, Stevie de Legende. Het was echt alles. En tot de dag van vandaag merk ik geen verschil als ik met hem ben. Dat is wel mooi. Heeft nog geen naam. Ik dacht ik een leuke. Leuk, het is niet hetzelfde, mevrouw. Is Jeffrey op school? Jeffrey, of, in deze universiteit. Universiteit? Oh, ja, ja, zeker. Ja, maar dat is slim. Ja, en Arthur ook zeker. Ja, toch? Ja, dacht ik al. Ja, goed zo. Maar doe ze maar de groeten van me, ja? Dank je wel. Ja, ik vind het ook leuk om jullie weer te zien. Ja, I'm in the club. Op een dag ga ik weg. Op een dag ga ik weg. Met boos in de jam. Met boos in de jam. Op een dag ga ik weg. Bang, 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 bang. Met boos in de jam. Met boos in de jam. Op een dag ga ik weg. Op een dag ga ik weg. Met boos in de jam. Met boos in de jam. Ik was in de garage. Ik was in de garage. Van school of hard west. Van school of hard. Street slam is exclusive. Dan kan ik nog misschien een lumpia alsjeblieft. Mag ik mij nog een berenklauw? En nog een berenklauw. Met pindasaus. De kast is. Ja, toch? Kan ik pinnen alsjeblieft? Ik heb wel iets heel moois. Was ik in het buitenland en ik kwam terug in Nederland. Ik deed MTV aan in de ochtend. Zag Ronnie. Ik dacht, hè? Is dat toch Ronnie? Kon ik gewoon niet geloven, zeg maar. Ik kreeg gewoon een bepaalde shock van, nee, dit is gek. Dit is gewoon gek. Het was het allermooiste feestje, man. Ja, en toen kwam ik tegen in de stad weer, want ik voetbalde, dus we kwamen elkaar sowieso niet veel tegen, zeg maar, alleen maar in de stad of bij de trein, metro. Maar toen kwam ik naartoe en zei ik daar van, ja, ik ben echt blij voor je, ik ben echt trots dat je het hebt, je hebt gered. Want als je op MTV komt, in mijn ogen, heb je het gewoon gemaakt als artiest. Okay. Ja, in die tijd had je ook alleen maar MTV, ja, want TMF kwam niks meer. Ja, maar gewoon van, ja, dat is gewoon, dat is de... De dromen van, je weet toch, van dit treinstation naar die villa met die bikinis. Ja, precies. Ja. Ik ken hem gewoon als een rustige jongen, maar weet toch, soms hebben we ook onze momenten. We hebben het gewoon gezellig. En dan is het gewoon heel erg gezellig. Misschien te gezellig, maar ja, we leven ons leven. Ja, of niet, Flonty? Ja, man, ja, zeker, man. Ja, toch? En, ja. Ja, man. We kennen elkaar ja, gewoon zo lang dat ja, het gewoon voelt als familie. Zeker, man. I'm in the club, yeah, I'm in the club, yeah. I'm in the club, yeah, I'm in the club, yeah. I'm in the club, yeah, I'm in the club, yeah. I'm in the club, yeah, I'm in the club, alone. Dat een beetje met hem achter dan. Ik weet niet hoe dat moet, maar ik doe het gewoon op mijn eigen manier, man. Inshallah. Oh, man. We hebben geen show. Ik denk om 12 uur, zoiets, 11 uur. Even merken. Ja, man. Ja, man, alleen maar. ik zit ook te wachten tot ik nieuwe muziek heb uitgebracht, zodat ik die nieuwe liedjes kan optreden, man. Daar wacht ik al de hele tijd op. Hey Selina, hoe gaat het? Ronnie Flex hier. Ik hoop dat je doet je best op school. Veel plezier met je eerste solo. Je weet zelf hoe het is. Ja, we pakken wel mooi rusten. Oké, meiden, dankjewel.
Dat alles goed. Ik ben zo blij om te groeten. Ik hou van jullie allemaal, je mensen aan de zijkant. Ik zie jullie ook al. Ik ga deze niet ook jongen. Ik vergeet jullie niet achterin. Ook doe je best op school, ja. Als je wist wie ik zie, is het geen droom. Ik denk dat gaat er heen. Ik kom hier aan. Ik wil niet meer droom. Ik rap. Ik ga toe. Ik denk gewoon wat het belangrijkste is voor die kids om te zien is dat je gewoon iets kan worden. Dat je iets kan bereiken met dit. En dat is wat hun zien. En die teksten en zo, muziek, dat komt allemaal ernaast. En wat iemand daarmee doet, dat ligt in zijn karakter. Ik voel me niet verantwoordelijk als in wat ik zou moeten doen in mijn eigen leven. Weet ik veel, roken op camera of zo. Of uitgaan of met een drank drinken gezien worden of weet ik veel wat. Ik vind het een beetje een raar begrip dat als je bekend ben geworden, dat dan sommige dingen opeens niet meer kunnen of zo. Ik weet niet, ik vind dat, ja, tegenstrijdig soms of zo. De ene moment moet ik normaal zijn, de andere moment moet je dat zijn. Ik ben gewoon mezelf en ja, je maakt er maar van wat je wilt. De laatste tijd heb ik wel veel vrije dagen. Ja, maar dat doet me wel goed. Ja, om dingen te beseffen of zo. En ik heb niet echt de tijd gehad om na te denken door al dat optreden en al dat dingen doen en alles elke keer iets. Ja, alles wat ik deed was tijdsgebonden. Alles was binnen een bepaalde tijd en ik heb nu eigenlijk voor het eerst weer een beetje de tijd om gewoon te doen wat ik wil doen of zo. En dat, ja, dat is ook wel belangrijk, maar. Nou ja, voor inspiratie om goede en nieuwe muziek te blijven maken en om gewoon plezier te hebben in rappen en in artiest zijn in het algemeen, zeg maar. Ik was het zoveel allemaal aan het doen, allemaal, dat ik nog niet echt wist wat ik wel leuk vond en wat ik niet leuk vind, wat ik wel tof vind en wat ik niet tof vind. Je doet het allemaal maar. En
En nu heb ik allemaal vrije tijd, dus nu... En nu denk ik gewoon veel na, man. Nou ja, je weet toch, je moet wel gewoon op je strepen staan in dit ding als je, ja, uiteindelijk geloof ik in gevoel, daar geloof ik het meeste in. Je moet je gevoel volgen. Als je het voelt, als het goed aanvoelt, dan is dat wat je moet doen. En ik laat gewoon niemand meer ertussen in de weg staan, man. In de armen van een engel. In de armen van een engel. Net nadat ik was geboren lag ik in de armen van een engel. Ik weet dat ik veilig ben. Maar emotioneel is het niet een album als mijn eerste album waarin ik echt heel veel bezig ben met wat ik voel en situaties en mensen en mensen en hun gedrag en zo. Zeg maar. Dat was mijn eerste album vooral, maar nu is het echt, oh, nu ben ik echt liedjes gaan maken de hele tijd. Hè? Vroeger was ik 18 en 19 en 20 en niet kritisch, gewoon doen en gewoon wap, elke dag 10 liedjes, wap, wap, hierover, daarover, geen, niet nadenken bij niks, gewoon doen. Dan heb je zo'n grote wereld voor je dat je over zoveel dingen schrijft en niet alles is tof. Maar er is gewoon zoveel inspiratie en zoveel ideeën en naarmate dat ik ouder ben geworden, heb ik gewoon, merk ik dat het iets moeilijker is om zo te zijn als toen. Hey, swag, boys on the beat, turn up, man. Ik heb het gisteren besloten, hey. Ik heb weer busy meer nodig, nee. Mijn niggas klimmen naar boven, ik zei je moest in me geloven. Wij rijden beavers en rovers, wij zijn van niets op gekomen. Ik heb je liefde niet nodig, wij zijn van niets op gekomen.
Zo, ik was even bang dat het echt permanent zou zijn, maar je kan ze er gelukkig uithalen. Ja, ja. Maar waarom hebben we het weer gedaan? Ja, gewoon, ik wou dit. Ik vind het echt niet mooi. Ik kijk het, nog even kijken. Yeah. Ik wil niet misschien 16 of zo. Oh, ik zie ja, de ook gewoon weer Dude Chris. Ja, die oude dingen. Moreno. Ja. Maar wat doe je nou verder? Want ik heb je alweer de hele tijd niet gezien. Ja, ik ben gewoon bezig met ja, mijn album. Dat gewoon elke dag het echt gewoon leuk om te doen, maar echt naar die studio. Toen was ik even met die boys. Ja, Boas en Afro Bros. Dat zijn een soort van DJ's. Oké. Ik kwam laatst ook een DJ tegen. Die zei ook dat hij met Boas samenwerkte. Finny of zoiets? Finny? Well, Boas werkt met veel DJ's samen. Oh. Hoe heet het? It Come Again. Hoe? Come Again. Come Again, Engels. Ja, ik heb dat een paar keer gezegd. Ik zeg dat vaak in een liedje. Dat is Jamaicaans. Come again. Ah, oh, oké. Okay. Hoe lang kon het zijn, baby? Binnenkort ben je mee, baby. Je hebt de weg dat is way, baby. Ik ken je sinds strange on the soul plane. Ik kon het zijn, baby. Binnenkort ben je mee, baby. Je hebt de weg dat is way, baby. Hoe moeilijk kan het zijn, baby? Al die bitches hier doen haar na. Ze zegt, kom maar, ben ze zegt, ja. Je weet dat ik je goed sta. Daarom doen ze je na. Het lukt me gewoon om liedjes te maken nu, maar... Vroeger kwam ik echt met lijpe teksten en shit over dingen, zeg maar. En ik denk dat als ik stop met smoken, dat ik dat dan weer eerder dan weer dat een beetje zou hebben, maar... Dat ik dan meer kan nadenken, maar... Het is gewoon, ja, ik weet niet, dit is gewoon de periode nu waarin het gewoon te moeilijk is. Omdat ik gewoon zo bezig ben met mijn album en met muziek maken en daarnaast chill ik hem gewoon in mijn woonkamer en speel ik FIFA. En dat zijn gewoon al van die activiteiten zijn gewoon dingen waarbij ik dan nu het gevoel heb dat blowen het dan chiller maakt of zo. Maar ja, dat is niet echt zo. En de een zal er beter om kunnen gaan met dan de ander, maar ik er ook gewoon echt veel mee. Ja, ik ben eigenlijk gestopt, man. Ja, man. Ik ben koud al 2 weken sober. Ik wil wel echt de heisen nemen, man. Kanker. Ijzerberg. Ben je op die assie? Ik ben op alles, behalve Bori. Ik ga wel dadelijk even stiekem mijn heisen nemen, man. Je bent gestopt, hè. Ik had nog als je Anu gehouden. Als man is het nog echt als man is. Zonder te praten. Alles wat ik zeg is waar. Ik heb al mijn moeder jongen. Doe ik het niet. Ik hoop dat jij dit ziet. Ik voel je energie. Het is oké. Zo zend zijn voor die album. Ja, maar ik ben alleen maar pokkels droppen die echt voelt. Ja, toch? Maar daarom doe ik ook zo. Duurt het eventjes toch. Maar ik ben er echt mee bezig geweest. Ja, maar je weet Kees zegt me, Ronnie is sowieso ook moeilijk, zeg maar. Ik ben ook moeilijk, toch? Ja. Dus hij zegt, jij bent ook maar broer. Ik begrijp gelijk. Ik weet, broer, alleen als je zo hard bent, moet je sowieso moeilijk zijn. Ja. Je kan niet hard zijn alles gaat perfect, broer. Ben je gek? Nee, man. Het heeft een jaar gekost voordat ik weer pokoes kon maken die ik kon voelen, man. Nee. Na heel die nieuwe wave maakte ik gewoon niks meer wat ik voelde. Wat ik voelde. Tot nu. Ja, misschien omdat je, zeg maar, ja... Focuste gewoon op Ik wist gewoon toch. Gewoon even zoeken, man. Even zoeken, man. Ja, precies, ja, man. En nu, ja. Nu ben ik ook volwassen genoeg om te weten hoe ik er ook mee om moet gaan. En hoe serieus ik ook die drive moet nemen, man. Dus ja, we weten. Ja, man.
echt overlijken, he, man. Van iedereen toch platenlabel. Niemand moet meer tegen me. Niemand moet tegenover mij komen staan, man. Nee. Want ik ga gewoon door je heen, man. Links. Hij zei gewoon echt, al, echt geloof. Echt, ja, man, friend. Belangrijk. Niemand, ja, man. Belangrijk, man. Strijden. Strijden, ja, man. Boniflex is still need that verse, man. Ja, man. Ja, die ga ik altijd zeggen. Ik zag jullie zo lekker losgaan de hele tijd. Ik dacht, kom maar eens even joinen. Yo, rich niggas. You know, so we really never had no old money. We got a whole lot of new money, bro. Your metro, trash it, hey! Raindrop, drop top, smoking, I'm cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, dot, dot, dot. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. Hey. I don't trust nobody, grip the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. It's bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. Savage. We got 30s and 100 rounds too. My bitch is bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. Let's check it out. This is my nigga from way back. Hiervoor was de rap gewoon nog niet zo groot en was het gewoon heel moeilijk voor een rapper om gewoon geld te verdienen. Het is gewoon een baan, dus ja, het is gewoon werk. Dus ja, wat ga je doen? Ga je je best doen op werk of ga je gewoon maar toekijken? Ja, dan promoveer je ook niet. Dat is het, man. Ik ben er gewoon zelf gewoon echt mee bezig. Aan het eind van de race zullen we zien of ik mijn eigen grootste vijand of vriend ben geweest met al deze gedachten van me. Als je in Nederland bent, dan weet je echt hoe het voelt om een nieuwe tune te hebben. Maar nu, ik ben in Suriname, dus ik weet het nog niet echt, man. Dit is gewoon allemaal vanuit... 90.000 views. Ja. Ronnie, ga meer rappen zoals Op Dat Is Money. Ja. Ja, dat is het. Als je de comments leest, zie je gewoon verschillende type mensen, zeg maar. Dit is gewoon de type mens die altijd even iets anders wilt dan wat je voorgeschoteld krijgt. Deze video bevat 5% Ronnie Flex en 5% Frenna en 90% autotune. Ja, dit is ook, ja. Hating. Voor de likes, dit is een comment voor de like. Hij pakt ook vind ik leuk, zo de 39. Hij heeft een grap bedacht. Nou is hij blij. Appie TM, congratulations. Yeah, get you some money. Dat vind ik zo grappig, dat is ook echt iets van Nederlandse mensen. Let op in die comment, op die autotune, dat is even... Ik weet niet, maar nog even... Snappen ze het niet? Ja, ze snappen het wel, maar ze willen het gewoon zeggen. Want je luistert ook de hele dag naar Justin Bieber, naar Drake, One Dance. Van ja, ik gebruik evenveel autotune als Drake. Als, dat weet ik gewoon zeker. Als hij heeft evenveel autotune op zijn hits als dat ik heb op mijn hits. Hardline Blink, dat is met evenveel autotune. Maar zie je Nederlandse mensen onder Drake's clip typen van yo, hey. Yo, Drake, I'm hearing all this autotune in Drake's. For Drake's 100%. Oh ja, nee. Daar hebben ze geen tijd voor. Dus het is gewoon eventjes van, ja, even iets aan te merken hebben. Oké, okay, ja, dat te zeggen. Blijf gewoon mijn ding doen. Ja, maar aan de andere kant, je brengt het wel uit voor andere mensen. Ja, dat wel. Ze mogen het wel. Ze mogen het wel. Ze mogen het wel, maar ik vind dat ik er niet op aangekeken moet worden als ik het kut vind dat mensen iets kuts over mij zeggen. Zeg maar, het is een soort van dat op een manier van, dat als je artiest bent, ben je een soort van te hoog om... Ja, om het kut te mogen vinden. Ja. Waarom mag ik het niet gewoon kut vinden? Waarom mag ik gewoon niet zeggen dat Appie gewoon gaar vindt met zo'n... Dat mag toch, ja. Ik vind dat gewoon. Ik trek het me gewoon aan.
sowieso een album maken in eerste instantie is al gewoon een super zwaar proces. Maar nu ik nog zoveel kritischer ben geworden, maak ik het echt moeilijk voor mezelf. Als bepaalde dingen niet lukken, mijn leven naast de studio leidt er ook bij wijze van spreken. Omdat tenminste, ik zit gewoon 6 dagen depressief thuis te gamen. Man. En pas na die 6 dagen kan ik weer de kracht bij elkaar rapen. Oké, ik ga naar de studio en ik ga het gewoon proberen te fixen. Ja, ik weet niet, man. Het is echt heel, heel sick. Ja, man. Dat duurde het een week. Het is gewoon even een periode waarin ik gewoon echt gewoon, ja, dingen gaan fout, dingen gaan goed, nieuwe mensen worden bekend, sommige mensen worden minder bekend. Ja, dan moet je gewoon daartussen moet je een beetje manoeuvreren. Dit is de moeilijkste. Wacht, ik kom zo meteen. Nou ja, ik ben nu een soort van. Ja, een veteraan zou ik niet willen zeggen. Maar ik ben er gewoon. Nu ben ik er lang, maar. Wel op een plek waar ik nog steeds muziek uitbreng en dat het gewoon veel gecheckt wordt en zo, althans. De laatste keer was het zo. Ik weet niet hoe het nu is, maar de laatste keer was het in ieder geval nog zo. En ja, dat is het. Daardoor weet ik gewoon niet. Ik weet gewoon niet wat, man. Alleen dat ik gewoon probeer gewoon de beste muziek te maken. En gewoon creatief gewoon on top te blijven. En vind je een andere tempo? Of wil je nog even... Misschien even inspiratie voor deze akkoorden. Ja, man. Ding is, in Londen was, had Polska dat verteld. Wat? In Londen, we waren bij Guetta. Ja. En opeens komt Drake. Ja, heeft Polska Drake gezien? Nee, ik was in Londen met Guetta. En dus op een gegeven moment, Guetta komt naar mij en zegt, Keis. Drake is coming to the studio, maar zeg maar naast ons. Dus niet bij Guetta. En Guetta zo sick blij en zo zenuwachtig. Hij maakt een soort van vreugdesprong, zeg maar. En eindstand, hij landt zeg maar een soort van verkeerd. En hij valt in de studio met zijn ribben zo op een stoel. Ziekenhuis. Geen Drake. Geen Drake, man. Je wilt niet deze doen? Ja, toch. Ja, is beter, ja. En ik hoorde het al, hij mag wel een pet hebben hoor, dat heeft wel een vibe. Of dan misschien deze. Ja, ja. Maar dat is wel dat niet duidelijk. Tabita, maar zat het daar op school? Ik wist wel dat ze echt heel goed was. En toen werd ik toch wel uitgenodigd naar de studio. Een dag nadat ik dit liedje had gemaakt. En toen was ze gelijk enthousiast. En toen hebben we het samen afgeschreven en afgemaakt. En toen heb ik gelijk mijn regisseur gebeld. Mijn vaste regisseur, Mike Sterk, heb ik hem gelijk gebeld.
Kees gebeld of hij een budget vrij kon maken. Nou, dat duurde eventjes, heb ik het zelf betaald. Misschien breng ik hem wel opeens volgende week uit, maar het kan ook zijn dat het opeens over 2 maanden is of zo. Ik weet het nog niet zeker, maar... Ik vind het wel chill weer. Jeroen heeft veel fans gekregen, ook door drank en drugs of zo. Weet je, dus dan... door dat nummer drank en drugs bedoel ik. En... dus dan zou je ook... Ik kan me voorstellen dat je ook zou kunnen denken, ja, weet je, dan kan je dat maken. Of nog meer in die lijn, want zo kennen ze Ronnie, van die soort van die brutale rapper of zo, whatever. Maar nee, nu hebben jullie de mogelijkheid dat veel mensen luisteren, dus dan kan ik vooral laten horen wat je kan. En ik denk wat ook een groot verschil is, bijvoorbeeld met Ronnie's eerste album en zijn singles daartussendoor. Er is nu ook gewoon meer publiek die Ronnie ook meer luistert. En daarvoor... Dan deden we soms heel erg ons best op bepaalde experimentele tracks. Maar die kregen niet echt de erkenning. Bijvoorbeeld de regen in de tuin van de vorige album. Niet dat ik daar nou zo van baal of zo, whatever. Maar ik weet, als we dat nu zullen doen, dan zullen dat mensen dat echt serieuzer horen, zeg maar. Dan destijds. Dan kreeg het alleen van de echte muziekliefhebber van, oh, dat is een supergoeie track en zo. I can clap on, clap in the room, clap in the room, clap in the room, clap in the room. Op de maan, elk motherfucking weekend als je hier bent. Je weet toch dat je hier bent. Eigenlijk is het onterecht dat alles wat ik zeg je andere oor uitgaat. Ik ben niemand die ik niet ken. Als ik met jou ben. Vanavond dus Ronnie Flex en de Deuk Spears bent hier in de speciale studio. Ja. Ik heb jullie al even kunnen zien, natuurlijk ook op Noorderslag. En de tour die start zaterdag pas. Ja. En vertel me nog eens, waarom nou die hele band? Want het is, ik bedoel, je bent zo flexibel en zo wendbaar je eentje. Of met DJ erbij. Ja, ja, nou ja, ik wou gewoon verder meer. Ik wou gewoon meer uit mezelf halen. En waar het voor mij begon was bij Lowlands, dat ik Kendrick Lamar heb gezien met zijn band. En dat ik zag dat ze, want hij maakte hele hedendaagse hip-hop, maar dat het helemaal niet stoffig overkwam of zo. Dus ik weet het niet. Maar ja, het is heel moeilijk uit te leggen. Maar ik had gewoon het gevoel dat dit mij naar een hoger level zou brengen, man. En dat doet het ook. Nu met iedereen is moe van alles. Ja. Maar niemand is moe van jou. Ja. Kijk, want je hebt uiteindelijk niet. Je hebt zoveel hits gedaan. Ja. Je moet je daar niet zorgen over maken. Alles wat je nu gaat droppen, dat komen er 4, 5 singles. Ja. Elk ding moet slim zijn. Ja. Ja, we gaan het regelen. Maar okay. Clip in Brazilië, man. Maar je moet mij aangeven op een gegeven moment. Alleen jij kan weten wat ik heb. Hey, een meisje
shirt zit campje. Kom eens op me zitten met je bakka, geef die lapdance. Baby, ik weet niet of je al door hebt dat ik fan ben. Iedereen vertelt me over jou dat jij intens bent. Man, ik drink de Hennessy en lief doordat ik weg ben. Ja, ik vind het fijn wanneer jij met mij bent. En ja, misschien hoor jij wel bij alleen een fan. Maar heb ik het gekild als er... Als er een morspit is geweest en een cirkel en iedereen is kapot, dan had ik het pas gekild. En nu heb ik het gekild wanneer ik goed heb gezongen en die mensen waren gewoon aan het lachen en dansen, zeg maar. Ja man, dit is wel echt lauw. Maar soms heb ik wel een beetje mijn twijfels nog voor de kids, die jongste kids. Voor hun is het gewoon niet even lauw. Ben ik het ook, ja, kan ik gewoon zo zeggen. Dat heb ik gewoon gezien. Ja, dat is gewoon wat het is. Voor de jongste kinderen van, ja, weet niet, onder de 14, 15, denk ik gewoon. Ja, voor hun en dan vooral boys, denk ik, is het gewoon niet zo. Ja, dan is het een beetje te volwassen, denk ik. Of zo. Misschien wel. Ik denk het raar om te zeggen over mezelf, maar misschien is het wel zo. Meisje, wie kan het zijn? Je telefoon doet. La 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 la. Waarom doe je zo vaag? Geef me antwoord op mijn vraag. Wie slaapt in mijn bed? Geef het nou maar toe. Wanneer en hoe? Wie slaapt? Lijkt alsof ze zelf ook gewoon genoegen nemen met hem. Dus weer in deze dag is album klaar. Ja, man. Ik ga volgende week erop houden. Volgende week? Ja, of de week daarop. Gelijk heel de album. Ja man, ik wil hem gewoon, ik ga hem wel gewoon als Drake uitbrengen, man. Zonder ja, aankondiging. Love. Ja man. De volledige titel is voor nu Remy, alleen op de wereld. Dat is hoe mijn moeder me vroeger altijd noemde. Dat ik best wel egoïstisch ben. Soms. Zei mijn moeder altijd tegen me: jij. Je heet Remy. Dat dat iemand was die alleen op de wereld was of zo. En. Ja, man. Daar gaat mijn album ook, denk ik, wel ook wel een beetje over. Over egoïsme. Stel als dit album komt, waarmee neem je dan genoeg als pas zijn de succes van oké, ja, dit, nu is het voor mij geslaagd van ja, oké. Ja.
ja, als ik gewoon echt het gevoel heb, gewoon als ik gewoon het gevoel, ja, het is gewoon een gevoel van ja, genoeg wat, mensen hebben. Wat geeft het ik zou kunnen zeggen van ja, als ik 20 weken op nummer 1 sta en platina en al die shit van ja, tuurlijk heb ik dan dat gevoel en hoort dat erbij, dat is een streven. Maar neem je genoegen met minder? Nee, sowieso neem ik niet genoeg met. Nee, als ik. Als hij 2 weken op 1 staat. Ja, tuurlijk. Ja, dan ben ik gewoon blij. Tuurlijk. Dat is gewoon tuurlijk. Maar het gaat me niet om 1 of 2. Als die, ik heb liever dat hij 20 weken op 2 staat. Dan dat hij 4 weken op 1 staat en daarna loesoe gaat. Zeg maar. Wat ik probeer te zeggen is dat gewoon. Ik wil gewoon dat zoveel mogelijk mensen luisteren. Maar dat ik gewoon die. Maar je wil altijd winnen, dan wil je toch op 1 staan. Ja, tuurlijk vind ik op 1 staan. De wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons voor onze schuld. Ik wil gewoon alleen maar winnen, man. Ik wil gewoon alles winnen. De beproeving, verlos ons van kwaad. Amen. Mijn schoenen kosten 1000 euro. Ik vond de prijs toch wel schappelijk. Mijn moeder, ze vindt het belachelijk. Ik geef haar 2 tassen, dan lachen we. Man, fuck alle appers, we pakken ze. Ze switchen op mij en ze nakken me. We doen niet meer moeilijk, we kantelen. We poppen een pil en veranderen. Mijn naam, het is Nori, geen Ronnie meer. Je weet het, bitch, ik zeg geen sorry meer. Ik kop die shit eerst en jij kopieert. Ik spring op jouw album en corrigeer. Ik ben een product van de jungle. Ik heb die shit zelf moeten leren. Leven en tijgers en beren. Chucky blijft ballen zijn veren. Hey, ik heb dit gisteren besloten. Ik heb je bus niet meer nodig. Hey, mijn ring is klimmen naar boven. Hey, ik zei je moest in me geloven. Wij redden beamers en rovers. Wij zijn van niets opgekomen. Ik heb je liefde niet nodig. Hey, wij zijn van niets opgekomen. Ja! Yeah.